elk jaar weer, of het duurt nog niet eens een jaar, worden de ramen ingegooid hier. Of ze gooien mijn ramen in. Of ze gooien brandend papier door mijn cataluiken. Ze schieten door mijn raam heen. Met een luchtbux of zo? Met een luchtbux, ja. En onlangs de auto vernield? Dat is 3 weken geleden gebeurd. Putdeksel door mijn raam heen en over de motorkap. Totaal los. Nevens Harren is het dorp intolerant. Het zien mensen niet oors binnen. En dan alleen dus tegen de importers. Dus naar mij en mijn vrouw toe, naar meneer Hees toe, naar de 2 homoseksuelen toe die hier in het dorp hebben gewoond. Wat zijn die daar gebleven? Die zijn weggepest? Die zijn ook weggepest en die zijn gevlucht. Politie, de woningbouwvereniging, gemeente en sociale hulpverleners. Alle hier zijn ze dwaande met de zaak. Het conflict tussen de 2 huishoudens en het dorp is intussen zo heeg oprong dat de enige oplossing is dat het gezin de moor verhuist. In wezen is pure het discriminatie. Ja. En wat vindt u ervan dat er op zo'n manier een oplossing wordt gezocht dat jullie dan maar weg moeten? Er is geen oplossing. Hun moeten weg. Maar niet één van het dorp hier durft tegen de jeugd in te gaan. De huisdokter niet, de politie niet, noem maar op. En ik ben nu een wandelende tijdbom. Want? Dan gaan er dingen gebeuren. Wat niet in de beugel past. Wat niet in de beugel kan. We moeten ook gewoon naar oplossingen inderdaad, het taarwerkje. En het is triest genoeg dat het zo 4 ontstien is als dat het nou inderdaad komen is. Maar we moeten nou naar die oplossing daar. En de oplossing hier al vol jaar komen worden. In wezen heb je er inderdaad gelijk om, want in wezen moet het gewoon net zo 4 komen. Daar ben je het inderdaad heel gauw over eens. Zal dat op korte termijn gebeuren? Nou, om mij betreft met het moment kleerwezen. Geloof ik niks van. Nee. Geloof ik niks van.